Goedemorgen. Gelukkig nieuwjaar. Het is nu 2 januari. Dus ik dacht, ik maak een leuke boodschap. 2021. Het is nu 2021. Ja, het was voor ons eigenlijk niet een heel slecht jaar. Denk ik. Redelijk stabiel met de MS. Wessel doet het goed. Had wel last van de maatregelen en zo. Maar dat is, ik denk dat zijn leeftijdscategorie er sowieso veel last van heeft. Het gaat goed met Dennis' werk. Dat is ook stabiel. Dus 2020 was voor ons echt een rampjaar. Dennis is toen echt kantje boord bijna dood gegaan aan de corona. Dat was echt op het nippertje. Op mijn verjaardag. Daar is hij overigens nu in maart 2 jaar later nog niet helemaal van hersteld. Dennis heeft ontzettend veel. Heeft best nog wel wat klachten. Het auto-ongeluk van Wessel in 2020. We konden natuurlijk niet zijn 18e verjaardag vieren. Dat was echt, hij werd 18. Ja, dat, maar ja, dat kon hem niet. Dat hebben we dan wel in de zomer gedaan. Maar goed, niet natuurlijk op zijn verjaardag zelf. Maar goed, voor 2021 was voor ons niet een rampjaar zoals het 2020 was, zeg maar. Voor 2022. Ik hoop dat iedereen bedaard. Ik geloof dat de hele crisis momenteel niet per se onwillendheid is met de manier waarop het geregeld wordt, bestreden wordt. Maar ik geloof dat niemand weet hoe het moet en niemand in het begin ook wist wat het was. En niemand ook weet hoe je zo'n pandemie aan moet pakken. Dus iedereen doet het beste en dat komt niet altijd voor iedereen goed uit en dat begrijp ik heel goed. Ik hoop dat de horeca weer open gaat. Ik hoop op een beter jaar voor alle ondernemers. Ik hoop dat iedereen lief en sociaal is. Heb wat over voor een ander. Sta niet heel gauw met je mening klaar. Want al dat gediscussieer over en weer, daar hebben we helemaal niets aan. We moeten het gewoon oplossen. Iedereen heeft daar zijn eigen visie over. Iedereen heeft daar zijn eigen mening over, zijn eigen standpunten, of je nou wel of niet gevaccineerd bent, dat moet allemaal niet uitmaken. Wees gewoon lief en sociaal voor elkaar. Daarbij hoop ik dat iedereen echt een gelukkig jaar heeft. Hoe zal ik het zeggen? Gezondheid, ook als je iets chronisch hebt, hoop ik dat het een beetje stabiel tot stilstand komt en dan zo blijft, zeg maar. Ja, dat hoop ik. Ik hoop natuurlijk gewoon op liefde en gezondheid voor iedereen. En dat is heel standaard, heel cliché, maar dat is wel wat je de mensen toewenst. Happy New Year.